Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Om mensen laagdrempelig kennis te laten maken met de hospicezorg, organiseerde het Hospice in Terneuzen vandaag een open dag. De dag was onder andere bedoeld voor geïnteresseerde vrijwilligers. Maar ook voor mensen die denken van ja, hospice klinkt allemaal zo zwaar en misschien ook wel eng. Ja, dat is het dus gewoon echt niet. Waarom speelt u harp eigenlijk op een open dag van een hospice? Muziek is heel troostend, rustgevend. Het gaat altijd naar binnen. De muziek raakt het hart. En het hart beroeren van mensen in hun laatste levensfase lukt volgens deze bezoeker nog niet altijd even goed in de reguliere zorg. Ik vind zelf dat er heel veel in verzorgingshuizen, hoe moet ik het noemen, technisch gezorgd wordt. Maar het moment dat palliatieve zorg verleend moet worden, dat het dan een beetje stagneert, zeg maar. Dan houdt het eigenlijk een beetje op. Daar is heel weinig persoonlijke zorg, heel weinig tijd voor. Het kan natuurlijk ook heel zwaar zijn, een laatste fase van je leven. Maar als ik naar uw outfit kijk, dan denk ik, u blijft vrolijk. Ja, zeker. Nou, het heeft ook geen zin om zwaarmoedig rond te lopen. Daar heeft niemand wat aan. Daar heb ik zelf ook niks aan. Dus ik probeer wel de positiviteit erin te houden. Maar ook op een gepaste manier naar de mensen om me heen. Dat is vooral belangrijk. De belangstelling om de eeuwenoude hoeve van de Meulen in de buurt van Serapskerken te bezichtigen neemt toe. En daar is het Zeeuwse Landschap, eigenaar van de hoeve, erg blij mee. Ik merk een groeiende interesse in erfgoed in brede zin. En mensen hebben het in feite herontdekt. We hebben nu maandelijks excursies, in de vakantie zelfs nog eentje extra. En die worden heel goed bezocht. En ja, iedereen is eigenlijk heel enthousiast. Het is voor velen een feest ter herkenning. Het Zeeuwse Landschap heeft de hoeve in 2006 gekocht vanwege de cultuurhistorische waarde. Enerzijds is de hoeve onherkenbaar als je het vergelijkt met hoe die er in 2006 uitzag. Want Adrie van der Meulen was een eigenzinnige man. Hij heeft de boerderij niet op zijn allerbest verzorgd vanuit erfgoedperspectief. Maar hij heeft wel de hele ruilverkaveling hier buiten de deur gehouden. En juist dat was iets waar het Zeeuws Landschap de waarde van inzag. Van hier zie je het landschap zoals er ruim 800 jaar geweest is met kleinschalige verkaveling. De kreekrug waarop gewoond werd, de wegenlagen. Dat was hier nog aanwezig, dankzij zijn eigen gereidheid. De rondleidingen die gegeven worden, hebben ook een doel. Het bewustzijn vergroten van waar wij vandaan komen. Dit is echt een heel mooi pareltje van ons Zeeuwse erfgoed. En tegelijkertijd hopen we toch ook wel dat mensen daar een stukje uit meenemen over de waarde daarvan. Maar ook verder naar hun eigen omgeving gaan kijken. Al een aantal keer is de jeugd onder 9 van de Westkust teleurgesteld. Niet omdat ze hun voetbalwedstrijd verloren, maar omdat de tegenstander afzegde. Dat dreigde dit weekend op het voetbalveld in Groede ook te gebeuren, totdat een van de jongens een idee had. En die zei tegen zijn vader, die ook trainer is van zijn teamje, kunnen we niet tegen die opa's voetballen? Dat is even wennen, want die opa's, officieel de Old Stars Swin United uit Oostburg, doen aan wandelvoetbal. Jullie maken het niet per se gelijk makkelijk. Nee, dat is ook niet de bedoeling. Nee, het blijft een spelletje. Kom maar jongens. Van het begin even laten zien. Van kijk jongens, let op. Het is niet zomaar even eroverheen walsen. Na een razendspannende eerste helft is het bij rust 7-5 voor de Old Stars. Tijd om de regels iets aan te passen. De kinderen mogen toch rennen. In de tweede helft vallen doelpunten over en weer. En er zijn hoogstandjes, zoals deze schitterende panna van de nummer 6. Maar genoeg blijkt het net niet. De All Stars zijn het sterkst en winnen uiteindelijk met 12-9. Kan je mij eens vertellen, hoe ging deze wedstrijd? Goed. Leuk, alleen het was ook wel een beetje lastig. We zijn wat groter, dus dan kan je ook geen goede schouderduwen geven. Nou, hun kon ook heel goed overspelen. Maar wij moeten dat nog een beetje oefenen. En dan hopelijk volgende week weer op volle snelheid tegen leeftijdsgenoten.
Nog meer voetbal, maar nu op het hoogste niveau in Zeeland. Op papier is het een topper, de wedstrijd in Hoek vanmiddag. Hoek, dat het verrassend goed doet in de tweede divisie en nu derde staat, speelt tegen koploper HHC Hardenberg. En na een klein kwartier is er deze reuze kans voor Steve Schalkwijk. Maar hij schiet oog in oog met de keeper van HHC naast. Een kwartier later kopt Gert-Jan Martens op de lat. Hoek doet zeker niet onder voor de koploper. De ploeg uit Overijssel is voor rust amper gevaarlijk. Na rust krijgt ook HHC een paar kansjes, maar het is Hoek dat scoort in de 69ste minuut. Een voorzet wordt voor de voeten van Martens gekopt die van dichtbij binnenschiet. Hoek op voorsprong. En dat weet de ploeg van Gerard de Nooijer vast te houden. Hele grote kansen voor HHC zijn er eigenlijk niet geweest. En dus stunt Hoek opnieuw door te winnen van de koploper. We hebben deze dagen te maken met veel bewolking, soms ook een beetje motregen en het is verder rustig weer. Er staat niet al te veel wind uit een west- tot noordwestelijke richting. Het is ook niet koud. Vanmiddag kwam de temperatuur uit op ongeveer 16 graden en die temperatuur die zit de komende dagen eigenlijk wel een beetje vast op dit niveau. Nou, vanavond en vannacht opnieuw veel bewolking, plaatselijk een beetje motregen. Het koelt nauwelijks af tot een graad of 12. En morgen een kopie van de zaterdag, veel bewolking, soms een beetje motregen, nog steeds rustig weer, een zwakke tot matige wind uit een westelijke richting en nog steeds ook die temperaturen van een graad of 16. Ook na het weekend houden we dit weertype voorlopig nog eventjes vast. Vrij veel bewolking. Vanaf dinsdag ook misschien een knipoog van de zon en liggen vaak de temperaturen zo rond de 15 of de 16 graden. Tot zover Zeeland Nu. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Straks hier op televisie Zeeland de Week. Tot zo.